We staan bij de ingang van de kringloopwinkel, de voetbalpitswinkel. We gaan begin verleden hier opzet om eigenlijk de voetbalpitsopvang te stipjen. Financieel gaat het moeilijk met de voetbalopvangcentra en toen hebben we dit bedacht om een nieuwe inkomstenbron aan te boren. Bij morgen gaat de bever begaan, een kringloopje, alleen die begaan wat iets in voegen te groeien. Dus toen kwamen de voetbalopvang zelf in de knieën en toen hebben we zijn of we gaan ergens anders verder of we halen hem op. En ze hebben wat aan het onderzoeken gaan en het zieken gaan en geschikte pan en daar is dit uitgekomen. Het gaat hartstikke best. We gingen net verwachten dat we nou weer uitbreiden kunnen. We zijn momenteel bezig met een uitbreiding, want er komt zoveel goed binnen en we maken heel veel klanten, steeds meer gelukkig. Dus het rent hartstikke mooi. Ja. En wij krijgen hem al een wat wij? Van mensen hier uit de buurt. Soms halen we het op, soms brengen mensen het zelf. We gaan inbrengen aan de achterkant. En ja, er komt ook van alles binnen. Van kleren tot meubels en botergoed. En je kunt ze gek net bedenken eigenlijk. Ja, en als het aan je gebracht wordt, wat gebeurt er dan? Dan komt het bij de inbreng en dan wordt het uitzacht. En dan ben mensen achter aan het werk en die prijzen en die maakt het scan en die repareert dat het nodig is. En de mensen die je werken, wat voor mensen ben dat? Ik mensen hier uit de regio eigenlijk van alles en nog wat. Hè? Mensen die geen werk gaan en wel graag wat om handen gaan willen. Mensen die trouwens ziekte net op het werk wijzen kennen, maar willen in wat ontspannen sfeer een beetje aan de gang blijven kennen. Dus het is ook een heel kleurrijke beurtje. Het is ook alle dagen heel mooi. Hè? We gaan helpen te willen, er wordt een pruttige grapjes maken, ook aan de tafel en onderling. En het sfeertje is gewoon fantastisch. En het zijn al je hele leuke mensen. En ja, het is ook een feestje om elke dag in die werk te gaan. Welke mensen zich op je aan? Die kunnen bijvoorbeeld even bellen naar de winkel of even binnenkomen, even vregen bij de kassa. Hè? Er is altijd wel iemand die er wat van weet. En dan kunnen we toch wel even nog gaan. Hoe zie je hem de toekomst? Rooskleurig, ja, want het gaat zo mooi zwart. En de winkel wordt steeds mooier. Hij krijgt ook zijn uiteindelijke vorm wat. Dus ja, we zitten wel heil in. Wanneer is de kringloopwinkel van de Vogelpits open? Tijdens is het starten mijn sneus van 9 tot 5.